Dames en heren, hartelijk welkom live vanuit het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Het Sportgala Limburg 2009. Met de beste sporters van de afgelopen jaargang. Dit zijn de genomineerden. Judo-kampioene Marion Linssen. Europees kampioene zitvolleybal Jolanda Slenter. Internationaal rolstoel toptennister Sharon Walraven. De Europese jeugdkampioene worstelen Jessica Blaska. De Nederlands kampioene triathlon Maaike Kalers. De Nederlands kampioen kanovaren Eve de Groot. De Europees hockeykampioene Maartje Bouwmen. De spits van Oranje Karen Stevens. Een gevaarlijke man vanavond, kampioen taekwondo Ferry Grevink. De nummer 5 van de WK Atletiek wereldkampioene hoogspringen nummer 5 Martijn Nuyens. De beste tafeltennis dames Nederland, die doen dat in Heerlen. De kampioen van de Jupiler League VVV Venlo. En de vice-handbalkampioen van Nederland bij de heren, Bevo. En de beste jonge muzikanten, de Wetskids. De Witskids, dames en heren, en welkom natuurlijk bij het Sportgala Limburg. Ja, hoe je het ook went of keert, 2009 is toch het jaar van Sporting Limburg. Zo dadelijk gaan we daarop terugkijken. Ik zeg het maar al even, zodat de betrokkenen zich daarop kunnen voorbereiden. Eventueel kijken waar ze weg kunnen kruipen bij de stoelen. Dat in ieder geval zo dadelijk. Als we kijken naar de andere evenementen, dan is het vooral het wielrennen dat Nederland, dat Limburg op de kaart zette. En dan vooral die grote ronde die er afgelopen jaar was. Dit jaar komen er nog 2, maar nu in 2009 hadden we al de ronde van Spanje die start in Nederland. De Vuelta dus door Limburg. Hola, bienvenidos a la Vuelta en esta cuarta etapa Venlo-Lieja. Wat is nou een goede pijl, ja? Veel aandacht en ook amor. Amor. Amor, ja. This is it. Here I stand. I'm the light of the world. I feel great. Ik denk dat het een natte etappe wordt. Love, I can feel. And I know, yes for sure, it is We gaan sprinten en het is glad, heren. Peloton gaat naar de rotonde en kijkt naar deze massale valpartij. 2,5 kilometer voor het einde. yourself. And I know that you're gonna do the wind around. And you're gonna leave it. En is het er allemaal uitgekomen? Was het goed? Hier pakken mee en strijden, jongens! Strijden! Hier pakken mee! En dit is Gaal en de 7-5. Voor de 9e keer in de historie het landskampioenschap. En dat is een prachtig gebaar van Ron Kleeman, van Luc van Rooij, van Toon Leenders.
In plaats van dat wij even de overhand nemen en het spel gaan dicteren, blijven hun dat doen. En daar is hij op zijn allereerste marathon. Patrick Stitsinger haalt brons op dit NK. Daar komt hij hoor, Koos Moerenhout. Haalt hij dan zijn revanche in Landgraaf? In de laatste, wat zal het zijn, 600 meter gedemareerd. En dit is mooi. Hier gaat het parcoursrecord van de Venloop gaat eraan. Het was 1:01:53 en deze man die gaat het verbeteren. Ankova. En zo is weer hard op weg naar die derde plek. En ik heb er alle vertrouwen in dat we volgend jaar Europees gaan spelen. Dat moet er gewoon echt in zitten. Timor heeft ons hard nodig. En wat doen ze hier? Ze doen weer een beetje bier te... Ma sono molto contento perché oggi ci tenevo veramente a far bene, ero già andato bene a Depin. Nog 2 seconden boven wereldrecord. Oh, shit! Niet geweest. 26, 58, 59, 27 minuten. En uiteindelijk wordt de tijd gecorrigeerd naar 27:01. Nieuw wereldrecord in Brunsum. Yeah, it's I'm very happy and it's a fantastic moment for me. Ik ben gewoon ontzettend blij en ook een beetje trots. We hebben hem echt helemaal. WK 2012. Joepie! Ja, dan begrijpt u, het gaat over het wereldkampioenschap wielrennen. En als het dan toch gaat over Joepie, dan gaan we ook naar de eerste prijsuitreiking. Hier zijn de genomineerden voor de sportvrouw van het jaar 2009. Piano op Ivo Scholz en de winnaar van het Studenten Groninger Cabaret Festival uit Maastricht, Diederik Smit. We zien ze straks terug bij de uitverkiezing van Sportman van het jaar. Maar eerst die sportvrouw dus. 3 vrouwen zitten te wachten. Een uitreiker, ga ik aan u voorstellen, misschien wel 's lands beste wielrenner ooit. Daar is Jan Jansen op de baan. Daar is Jan Jansen op de baan en over enkele seconden zullen we weten wat Jan Jansen voor een eindtijd heeft gemaakt. U hebt hem in beeld. Jan Jansen bezig aan zijn laatste ronde. Een laatste ronde die er misschien nog over kan beslissen of hij al dan niet de Tour de France zal gaan winnen. Hoe is het mogelijk dat de spanning hier op zo'n moment, hier aan het eind van zoveel kilometers, zo ten top is gekomen? De laatste ronde. Nog even, dan weten we de tijd. 21, 21, 4, 21, 5, 21, 6, 7, 8, 21, 9 en 2/10 seconden. De baan, dames en heren, met Herman van Springel. 1:21, 3. Jan Jansen. Jan, zijn doel. Nee. Ja, Jansen heeft de Tour de France gewonnen. Jan, geweldig. Jan Jansen, dames en heren, heeft de Tour de France gewonnen. U ziet het in beeld. Jan. 41 jaar geleden won hij de Tour de France, dames en heren, Jan Jansen.
de Mo Jones Big Band natuurlijk. Ja. Meneer Jansen, winnaar van de Tour, winnaar van de Vuelta. Een jaartje eerder was dat. Maar ook de winnaar van de Ronde van Limburg in, weet u het nog? Dat is een leuke vraag die je stelt. Dat was 1961. 61, u weet het nog. Ja. 61, ja. Is dat uw mooiste Limburgse wielerherinnering? Nee. Ik ben helaas tweede geworden in het wereldkampioenschap in Heerlen. Ja. Met een fantastische achtervolging op de kopgroep. Daar kwam ik bij, 3 minuten goed gemaakt. En helaas, ik moest het onderspeel delven tegen een meneer die later 5 keer de Tour de France zou winnen. Zijn de? Eddy Merckx. Eddy Merckx. Mag je van verliezen, toch? Jawel, maar ik win ook graag zelf, hoor. Ja, ik kan me ook wel weer voorstellen. Het WK, u heeft al aangestipt, hè? Ja, het WK gaat ook komen in 2012. Limburg heeft wel een beetje nodig, hè? Een wielerboost eigenlijk. En dat zou zomaar kunnen met het 2012. Of? Ik vind toch dat Limburg toch de laatste jaren behoorlijk aan de weg timmert. Aankomst Tour de France, dergelijke ben ik meer. Ja, maar die renners? Maar, ja, renners. Maar in 2012, de provincie Limburg heeft een uniek programma neergezet. Uniek in de wielersport, in de sport in zijn totaliteit. Dat 8 gemeentes deelnemen aan het wereldkampioenschap. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Ze komen overal vandaan, uit Gronsveld of uit Heerlen of uit Sittard. Overal zijn er de wedstrijden. Ja. En dat is toch een beetje uniek. En ik was in Mandrisio. In Zwitserland, dit WK? Ja. En daar was, met Joepie en daar was een Limburgse delegatie. En die waren uiteraard zeer vereerd dat ze het wereldkampioenschap binnen konden halen. Terecht. En terecht, ja, uiteraard. Maar Jansen, u heeft een zwaar beeldje, u heeft een envelop en 3 dames zitten te wachten. Wie zou er dan toch maar gaan winnen? Ik ga het aan u het woord geven. Ik hou hem voor u vast. Hier is het spreekstoel, dan gaat u daarachter staan, meneer Jansen. Kan iedereen u goed horen? Sportvrouw van het jaar 2009. Ze doet het met een stekkie. Maartje Palmen. Dankjewel Jan van de Mo Jones Big Band. Ja, wat zei je nou? Want de muziek was zo hard. Wat zei je nou tegen haar? Die finale, ik ben een beetje enthousiast geworden voor het hockey. En ik heb de wedstrijden gezien die hun gespeeld hebben. Ja, het was toch wel... Ja, ik kreeg toch een beetje kippenvel. Kippenvel, ja. Jawel. Dat zijn... welke sport je ook bedrijft... Een topsporter die een mooie wedstrijd wint, of een team dat een mooie wedstrijd wint, wereldkampioen of Europees kampioen. Ja, dan krijg je toch die ja, dat heb ik zelf meegemaakt. En dan verplaats ik me toch wel eens een beetje in die mensen hun prestaties. En ja, dan gaat het van binnen toch een beetje kriebelen. Ja. En wat voor sport, het maakt niet uit, het hoeft niet altijd wielrennen te zijn, maar ook andere sporten. En, want ik weet zeker vandaag de dag wat die mensen ervoor moeten doen. En dikwijls niet altijd hebben we nog even mensen? de haver verdienen die het paard krijgt. Maar ik moet zeggen, met een team is het natuurlijk geweldig dat ze daar met z'n allen zo een geweldige prestatie neerzetten. Absoluut waar. Maartje, het is jouw hoeveelste? 5 of 6 volgens mij. 5 of 6. Ga er maar staan voor de zoveelste keer. Maartje Palmen, dames en heren. Ja, ik wil graag iedereen bedanken die natuurlijk op mij gestemd heeft. En ik ben enorm trots dat ik deze prijs dit jaar in ontvangst mag nemen. En iedereen dankjewel. Sportvrouw van het jaar 2009 van de provincie Limburg, Maartje Palmen. You can dance, it's all right. Come on. Hey. Kom een beetje levendig overheen. Yeah!
crazy. Give me pain of mind. Give me my thing strangely. Excuse me, I just don't understand. 'Cause everything's wrong, everything's right. Come on, come on, come on. Too many won't surround me. Too many girls in this place. How could you think I can't see? I'm just a part of the human race. Open your eyes, 'cause this is me. You will, you can, you should. Never a part of me. Never a part of me. Never a part of me. Yeah. Het was